Mijn naam is Ariana Lawrence. Ik is 29 jaar oud, getrouwd met een man, een ma van 3 kinders. Ik is oorspronkelijk van Humansdorp, maar die jaar 2015 heb ik besluit om patentie toe te trekken. Ik heb aangesloten bij Louis Agri 2024, de 1 augustus. Voor ik Louis Agri gejoind heb, was ik een moeder bij die huis wat aan mijn kinderen gekeken zonder werk. Door hierdie programma te geleerd hoe om grond te bewerken, hoe om bemarking te doen, hoe om groenten te planten en dat ook te harvest, om die waterstelsel aan te zetten en ook irrigation system. Ja, dat heeft een baie groot impact in onze gemeenschap. Naarmate die gemeenschap kan groenten tegen een bekostigbare prijs kopen. Bij die supermarkten is het baie duur om hulle groenten te verkopen. Maar ons als Louis Agri, ons bemarkt het bij een goede prijs. Ik is baie tevreden met die manier hoe Louis Agri die programma behartigt. En ik zal ook meer willen leren. Met hierdie toolkit van Louis Agri, ik zelf heb niet een garden, ik heb die spasie voor een garden, maar mijn buurman heeft een groot garden waarmee ik ook mee help. Met hierdie toolkit is hij bezig om met die wheelbarrow, kan ons met het gaan town toe en ons verkopen en ons bemarkt die biet, zijn spinazie, hij plant aardappels ook. Ik beplan om met onze groep, onze co-op, als ons met bezig, ons is bezig om het te registreren. Na Louis Agri zal ons weer verder wil gaan om onze grond te bewerken.